Het lichaam van de 45-jarige Michael de Vrieze is neervoen. Doch moest de verdachte voor de rechter verschijnen. De 36-jarige Turk wenne met de Vrieze in één huis. Er binnen bloedsporen voen in de wenning en ik had de verdachte de bankrekken van de man leeghellen. De verdachte vlechte na de verdwijning van de schaker uit Boerum naar zijn heiteland Turkije, maar waard haast oorlog letter dos nog onhouden. De rechtbank leidt 12 jaar celstraf op. Dat is 2 jaar meer als het Openbaar Ministerie eerst hier. Verdachte heeft, nadat hij het slachtoffer heeft gedood, ervoor gezorgd dat het lichaam niet zou worden gevonden. Daarmee heeft hij de familie en vrienden van het slachtoffer tot op de dag van vandaag in grote onzekerheid en onwetendheid gelaten over zijn lot. De advocaat van de veroordeelde man giet in hege beroep. Hij vindt het bewijs viesten te tin. De zaak is gebouwd op indirect bewijs, allerlei indirecte omstandigheden. Maar al die omstandigheden, het gebruik van de pasjes, gebruik van de auto, het zich wel in die bewoning af en toe bevinden. Ja, dat betekent nog niet dat mijn cliënt de Vrieze van het leven heeft beroofd. Ik denk dat het goed is dat we dat nog even gaan toetsen in hoger beroep.